from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. Vandaag zijn wij aanbeland in Hengsdijk. Een plaatsje met een rijke historie en vooral een hele lange historie. Daar gaan wij het over hebben met Karel Jan Kerkhart. En het lijkt alsof we hier voor een leeggevallen rivier staan, maar dat heeft al een andere historie, hè? Jazeker, dit is geen rivier, maar dit is een gracht. Ja. Dit is een van de 2 grachten rondom de pastorie van Hengsdijk. Ja. Jij bent archeoloog en heb je toch wel bijzondere conclusies kunnen trekken? Jazeker, we hebben onderzoek gedaan vorig jaar naar deze plek. We hebben een aantal gaten gegraven, we hebben boringen gezet. En we zijn er toch al achter gekomen dat dit een plek is waar vroeger, heel erg veel vroeger, dan hebben we het over de middeleeuwen, een mottencomplex heeft gelegen. Ja, dat is een soort kasteel is dat, geloof ik, hè? Ja, dat is een kastelencomplex. En wat we hier achter ons zien en waar die greppel ligt, daar moet de hoofdburcht hebben gelegen. Verandert dat de historie die bekend is over Hengsdijk een beetje? Ja, dat maakt voor mij in ieder geval de historie van Hengsdijk wel een stukje duidelijker. Zo gaan we van de historie van Hengsdijk naar het sportleven hier op Hengsdijk. En we gaan praten met Yvonne Verreken. Zij is hier van de badmintonvereniging die zij 45 jaar geleden is opgestart. Dan gingen we gewoon met een paar mensen in zo'n sportief uurtje doen. En dat is uitgegroeid tot een badmintonclub die al 45 jaar bestaat. Dat zorgt ook wel voor wat meer levendigheid op het dorp, denk ik. Jazeker, dat is belangrijk voor het dorp, het sociale. Ja. Dat we mensen elkaar zien. Buitenom het gewone dorpse, gewoon ook ondertussen sportief bezig zijn. Ja, hoeveel leden zijn er nu? We hebben 20 leden. Ja, die zijn er niet iedere avond allemaal tegelijk, maar dat is prima. Want we hebben natuurlijk ook maar een klein gymzaaltje. Ja. Maar wel een gezellige derde helft dan ook nog? Echte plakkers zijn wij niet, hoor. Nee hoor. Wij ondertussen tussen het spel door, dan hebben wij genoeg gezelligheid om gelijk als het klaar is ook naar huis te gaan. We zijn in Hengsdijk en het is weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan we vandaag met Marijke doen. Ja, Hengsdijk, waar ligt dat op deze kaart? Hengsdijk. Nou, dit was wat ik zei, Terneuzen, hè? Dat klopt. Terneuzen. Dan komen we door de tunnel. Terneuzen. Ja, hier ergens. Daar ergens. Ja, ga er eens precies naartoe. Dat was Vogelwaarde. Hengsdijk, Kloosterzande. Nou ja zeg, netjes hoor. En dan Mariette, we gaan aan jou vragen. We zijn morgen in Hoofdplaat. Kan je dat aanwijzen? Ja, ik dacht dat het meer deze kant op was, maar ik geloof dat het hier ligt. Oké, nou, keurig. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Ja, goedendag bij weer een nieuwe aflevering in de zomer van ZVL. Vandaag zijn wij in Hoofdplaat. Daar gaan we het hebben over onder andere de geschiedenis van het dorp en het activiteitenleven. Maar ook over de jeugd, want de jeugd heeft natuurlijk de toekomst. En daar gaat Mariska van den Adel een speciale club voor oprichten. De kinderclub. Waarom ben je zo op dat idee gekomen? Ja, samen met 2 andere moeders. We zijn eigenlijk allemaal jonge kinderen. De kinderen hier op het dorp gaan eigenlijk allemaal naar verschillende scholen toe. Hè. Die gaan er naar Biervliet, die gaan er naar IJsendijk, naar Breskes. Ja, en het is dan wel leuk als ze elkaar ook leren kennen en als ook gezamenlijk activiteiten kunnen doen. Daarom eigenlijk. En, kinderclub Het Krabbetje, geloof ik, hè? Een beetje om Hoofdplaat ook te eren, hè? Ja, klopt. Want Hoofdplaat staat dan bekend om als krabben, zeg maar. Hè. Ja. Dus dan houden we de eer een beetje in stand. Ja, en een van de toekomstige leden van de club staat hier naast jou. Dat is jouw eigen dochter natuurlijk. Ja. Heb jij er een beetje zin in of ga je niet zoveel zeggen? Ja. Ga je daar veel spelen?
Ja, hè? Kijk, nou, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, en zo gaan we van de toekomst van de jongste generatie inwoners van Hoofdplaat naar het kloppende hart van het huidige Hoofdplaat. En dan zijn we bij Linda in het café, hè? Ja, inderdaad, ja. Ik ben op de goede plek. Maar jij organiseert hier van alles op het dorp, onder andere ook het sjoelen. Ja, we hebben verschillende verenigingen hier zitten en dat loopt goed. En af en toe organiseren we buiten het café nog van alles wat. Ja, maar bij de voetbalvereniging ben je bijvoorbeeld ook verbonden, hè? Ja, daar ben ik sponsor van. En als ik dat kan helpen, dan doe ik dat met alle plezier. Ja, je wordt ook wel een beetje het fenomeen hier van Hoofdplaat genoemd, hè? Nou, ik denk dat het wel meevalt, maar Maar je hebt een hart voor het dorp. absoluut, absoluut. Mijn hart zit hier in Hoofdplaat, klopt, ja. Ja, ook hier is het weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan wij met Dennis doen vandaag. We gaan natuurlijk vragen, we zijn hier in Hoofdplaat. Kan je dat aanwijzen? Oh, misschien Hendrien, dan moet je even de kaart omdraaien. Dat België onder moet in ieder geval. Ja, Hoofdplaat. Kan je dat aanwijzen? Dit is de neus in ieder geval. Hier zit de Douw. Ik denk dat we hier zitten. Zo, dat ging heel goed, dat ging heel goed. En morgen, ja, je hebt het eigenlijk al een beetje... Morgen gaan we naar Terneuzen. Nou ja, wijs dat nog maar een keer aan. Nou, hier is de neus. Kijk, dat was een snelle vandaag. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL. Vandaag vanuit Terneuzen. En onze mobiele studio staat aan de Rozengracht. De plek waar vroeger schepen voorbij kwamen. Nou goed, heel veel dingen over vroeger, die kan Douwe van der Meer ons vertellen. We staan nu in een gedeelte van de gracht uit de 16e eeuw. Het heet de Jongestraat, maar hier was aan de linkse kant was een bolwerk. En de rechtse kant was ook een bolwerk. Dat is echt met de voetjes in het water. We staan nu in het water, ja. En dan kan je mooi zien aan dat pad ook. Je moet eigenlijk nog een stukje door het water en dan ga je pas de vestingwal op. Ja, nu staan we dus op zo'n vestingwallen. Dat is de vestingwal uit de 16e eeuw. Qua hoogte klopt nog precies. De huizen zijn pas gebouwd na 1840, toen er een nieuwe vesting was, om ons te beschermen tegen de Belgen. Hoeveel van de vestingwallen is er nog te zien in Terneuzen? Ja, eigenlijk ongeveer een vijfde deel nog. En verder werd er vanaf 1648 werden de vesten niet meer onderhouden. En dan gingen de poorten weg, alles ging gewoon weg. Ja, en ondertussen wel een enorm bekend café hier in Terneuzen is Café de Vriendschap. En Ronnie die is daar de uitbater van. En we gaan eens even met hem praten wat in al die jaren nou echt een hoogtepunt voor hem is geweest. Hoe lang heeft het Café de Vriendschap nou eigenlijk al? Oh, al een lange tijd. Ik ben hier begonnen in 1988. Dus dat is ruim 37 jaar inmiddels. Ja, wat is in die 37 jaar nou echt een absoluut hoogtepunt hier geweest? Ja, als ik dan niet te ver terug ga, dan is dit jaar nu de opnames van de Passion. Hier in het café de opname van het laatste avondmaal. De eerste keer dat ze hier kwam was vorig jaar juli. En natuurlijk in de loop van het jaar zijn ze hier meerdere keren langs geweest. En de dag zelf moest van alles hier op zijn kop gezet worden, afgeplakt worden. En reclames die mochten niet gezien worden of bijna niet. En dan 3 uur lang opnames om 6 minuten uitzending te krijgen op de KRO en CRV. Naast de jaarlijkse Scheldeprijs staat vandaag ook de Renubi-tour hier in Terneuzen. Het is inmiddels al aardig druk hier op de markt, dus tijd om even een kijkje te gaan nemen. Ja, ik denk dat ik weet voor wie jij komt vandaag. Mathieu van der Poel. Heb je handtekening gescoord? Nee, maar wel foto. U zit hier lekker op het terras. Ben u speciaal voor een renner gekomen of gewoon lekker in het zonnetje genieten? Voor allemaal. Geen speciale renner dat u zegt van, daar ben ik echt fan van? Ja, fan eigenlijk van allemaal, maar natuurlijk Van der Poel natuurlijk en de rest allemaal. Ja, en wij hebben ze allemaal gezien weer. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see.
sta hier op het Okzaal. Dat is een soort van balkon, zeg maar, in de Kuiperskerk in Sas van Gent. Want daar zijn wij neergestreken met de zomer van ZVL vandaag. Er wordt hier niet meer gekerkt. Het is eigenlijk meer een soort winkelcentrumpje geworden. Je kunt hier van alles kopen. Mooie plek om te zijn. En mijn eerste gast vandaag, dat is Theo Sarneel. En Theo die gaat mij vertellen over een legendarisch figuur uit Sas van Gent. Dit is natuurlijk wel dé plek van Pier de Duvel. Eigenlijk een legendarisch Sas volksfiguur. Hij had een hobby om 's avonds op straat te gaan. Hij had daar de mogelijkheid om met lampen, dus met kaarsen en dergelijke, katten te lokken. Want in die periode droegen mensen heel graag kleding van bont en dergelijke allemaal. En hij pakte zo'n kat, hield die voor zijn buik, pakte een mes en sneed dat in één keer open, haalde het velletje van de kat af en verkocht dat als bont aan de bonthandelaren die daar weer kleding van maakten. En dat was een zeer lucratieve verdienste. Enige nadeel, hij zat met het vlees. En wat werd er met het vlees gedaan? Dat gaf hij aan zijn vrouw Sanne. En Sanne maakte daar soep en vleesbereidingen van. En zij verkocht dat als konijnenvlees. En dat verhaal hebben wij hier in Sas van Gent eigenlijk met een prachtig mooi plaquette tegen de muur als een herinnering aan deze Pier den Duvel. Ja, we staan hier bij de pomp op de markt in Sas van Gent. Belangrijk punt voor carnavalsvierend Sas van Gent. En naast mij staat Toon Verreken, voorzitter van Stichting Evenementen Sas. Hey, wat organiseren jullie zoal? Ja, 3 evenementen per jaar. Eentje is echt Koningsdag natuurlijk. En in de zomer altijd een uniek evenement. Dus dit jaar is het Alleskunner in het Industrieel Museum. En in de winter hebben we altijd de winterfestijn, waar we een rolschaatsbaan voor kinderen neerzetten met allerlei randactiviteiten. Veel te doen, maar nou even de Alleskunner. Wat is dat? Ja, dat zijn eigenlijk allerlei knotsgekke spelletjes die je kunt doen. Dobbelsteentjes stapelen op elkaar, kaartenhuizen maken. En op een gegeven moment valt er elke keer iemand af. Dus als jij gewoon niet de slechtste bent in iets, dan kom je eigenlijk tot de finale. En dan kun je uiteindelijk toch trots de Alleskunner van Sas van Gent zijn. Ook in Sas van Gent gaan wij natuurlijk de topografische kennis weer even testen. Meneer, kunt u Sas van Gent aanwijzen waar wij nu zitten? Hier. In één keer goed. Dan gaan we naar je buurman. Morgen, dan zitten wij in Sluiskil. Hier zo. Nee. Of dan is het hier? Ja. En dan is dit Zandstraat zeker? Ja. Ah ja. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Het is vrijdag, dat betekent dat het bijna weekend is. Maar eerst hebben we een heerlijke aflevering van de zomer van ZVL voor je klaarstaan. We zijn vandaag in Sluiskil, hier op het Lelyplein, waar volop gewerkt wordt aan de gildefeesten die dit weekend op programma staan. Tijd om daarover te praten, samen met Piet Kopietus. Alles voor jong en oud. Op de vrijdag beginnen we gelijk voor de ouderen. S'avonds voor de jonge gasten, DJ's. Zaterdag feestband, motortoertocht. En dan zondag hebben we de grootste bingo van Zeeuws-Vlaanderen, zal ik het zo maar even zeggen. Ja, dus genoeg bedrijvigheid hier in Sluiskil het komende weekend. Ja, zeker. Het is de 43e jaargang. Dus ja, dat moet je hoog houden. Ja, hoe zorg je nou dat het in 43 jaar nog altijd leuk blijft, ook voor de Sluiskillenaren? De organisatie. Aangezien je een goed bestuur hebt, heel veel vrijwilligers. En dat moet je hebben, anders lukt het niet. Ja, en in Sluiskil is ontzettend veel te beleven. En dat is allemaal samengevat in dit museum, Museum Sluiskil. We gaan een kijkje nemen en spreken daarover met Co van Schaik. Ja, Co, we zijn nu in het Museum Sluiskil. Wat is hier allemaal te zien? Eigenlijk alles van de geschiedenis van Sluiskil. Die begint al heel vroeg. Ze hebben de 16e, 17e eeuw. Dat is er al een beetje het begin van Sluiskil.
En de naam zegt het museum Sluiskil, de rijke geschiedenis van Sluiskil zit erin, maar ook de ups en downs. De Sluiskil heeft veel meegemaakt. Het ziekenhuis is hier ontstaan, is ook weer gesloopt. De kookfabriek is hier ontstaan, is ook weer gesloopt. Heel veel van Sluiskil is in het water gevallen, zoals we dat noemen, tijdens de kanaalverbreding. Er zijn 300 panden, woningen en het hart van Sluiskil is daarbij ook helemaal gesloopt geworden. Dus dit kan allemaal teruggekeken worden in dit museum. Vandaag is de zomer van ZVL in Sluiskil. Kunt u me aanwijzen waar Sluiskil ligt? Jazeker, Sluiskil ligt in het midden van de kanaalzone. Dat ligt hier. Kijk, perfect. Dan ga ik er eentje verder. Overslag, daar zijn we aanstaande maandag. Kunt u mij vertellen waar Overslag ligt? Ik ga proberen. Hier. Oh, nog iets omlaag? Oh, hier, dan helemaal. Week 7 van de zomer van ZVL zit erop. Dat betekent dat we het einde naderen. Maar gelukkig, we zijn er nog niet helemaal. Nee, we hebben nog 1 week te gaan. Maar ik vond dit een leuke week. Ik ben er niet bij allebei geweest. Maar ik vond het heel erg leuk om te doen. En ik kijk er naar uit om het volgende week nog 1 week te doen. Ja. Dus we hebben hem dus afgesloten vanuit Sluiskil. En volgende week hebben we nog een hele week te gaan. Dus graag tot volgende week maandag vanuit Overslag.